Het kuffertje gaat open. En je zit de winnaar van de eerste gouden sambafoon. En 1111 euro. Ah, super! Ja. Lekker! Dames en heren, jongens en meisjes, welkom bij de Gouden Sambafoon, seizoen 3, aflevering 1. Dag dames. Ja, je zit aan het wijlen, maar ik zou wel een beetje tempo maken. Want ja, gewoon een opwakker twap. Ja. Alvarad. En dat is goed. De kries in de sleutel. Dat is open. Er zijn 5 tafels. De eerste tafel is bezat. Best ik een beetje een puzzelaar. Ja, normaal wel. Maar nu is het natuurlijk onder druk. Van Beppie is compleet. Volgens mij is er af. Ja, klopper. Goed. We gaan naar Twan toe. Wat zijn de 3 kleuren van de ballonnen op de foto? Geel, rood, blauw. Is dat goed, Twan? Het kuffertje gaat open. En je zit de winnaar van de eerste gouden sambafoon. En 1111 euro. Ah, super! Ja, Lekker! gefeliciteerd dames. Dank je. En dat op maandagochtend, hè? Ja, geweldig, geweldig, echt top. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Tetru, Mobiliteitswereld, Turlinger, Bohaco, D&D Verhuur, Timmermans Carnavalsartikelen en NVM Limburg.